wel een glaasje wijn lusten, maar ik moet even kijken wie er niet bij. Oh man, that's sweet. Lekker dan? You should not drink and bake. Ja, die loopt niet meer. Die pak met de pasta's, hè? Godmondje man. Go to hell! Ah! Wacht even. Niet te hard proberen deze. Dat is verbruind werk. Dan gaan we even de aardappels snijden. Don't do that. Go! I'll be back. You dudes get lost now, you hear? Die is pannenkoek. Die is flauw, weet ik. Watnautv.nl is duidelijk.